In november, dadelijk, kan de selectie van Curaçao zich voor het eerst in de geschiedenis kwalificeren voor een WK. Het is gewoon ongelooflijk om die zin eigenlijk op te roepen. Ja, Wat zou dat voor Corendon betekenen als hoofdsponsor? nou, ten eerste als mens zou ik heel blij zijn. Hè. En wij hebben dit gedaan als, ja, hoe zal ik zeggen, wij gaan vaak naar Amerika. Ik ga per jaar 10 keer naar Amerika. We willen dat heel veel Amerikaanse klanten naar Curaçao komen op vakantie vieren. Ik moet steeds Curaçao vertellen waar Curaçao is. Het is altijd eiland next to Aruba. En als Curaçao eenmaal de WK haalt, dan is Aruba straks voortaan eiland next to Curaçao. Dat is eigenlijk de doelstelling. In november, dadelijk, kan de selectie van Curaçao zich voor het eerst in de geschiedenis kwalificeren voor een WK. Het is gewoon ongelooflijk om die zin eigenlijk op te roepen. Ja, Wat zou dat voor Corendon betekenen als hoofdsponsor? nou, ten eerste als mens zou ik heel blij zijn. Hè. En wij hebben dit gedaan als, ja, hoe zal ik zeggen, wij gaan vaak naar Amerika. Ik ga per jaar 10 keer naar Amerika. We willen dat heel veel Amerikaanse klanten naar Curaçao komen op vakantie vieren. Ik moet steeds Curaçao vertellen waar Curaçao is. Het is altijd eiland next to Aruba. En als Curaçao eenmaal de WK haalt, dan is Aruba straks voortaan eiland next to Curaçao. Dat is eigenlijk de doelstelling. In november, dadelijk, kan de selectie van Curaçao zich voor het eerst in de geschiedenis kwalificeren voor een WK. Het is gewoon ongelooflijk om die zin eigenlijk op te roepen. Ja, Wat zou dat voor Corendon betekenen als hoofdsponsor? nou, ten eerste als mens zou ik heel blij zijn. Hè. En wij hebben dit gedaan als, ja, hoe zal ik zeggen, wij gaan vaak naar Amerika. Ik ga per jaar 10 keer naar Amerika. We willen dat heel veel Amerikaanse klanten naar Curaçao komen op vakantie vieren. Ik moet steeds Curaçao vertellen waar Curaçao is. Het is altijd eiland next to Aruba. En als Curaçao eenmaal de WK haalt, dan is Aruba straks voortaan eiland next to Curaçao. Dat is eigenlijk